Vorige keer hebben we de Volkswagen ID. 4 behandeld. Vandaag doen we de Polestar 2. En we hebben er ook letterlijk twee vandaag. We gaan je alles vertellen over deze auto, met welke auto je het best kan vergelijken, vertellen we je aan het einde en ook waarom je deze auto zou moeten leasen. De feiten. De Polestar 2 heeft een 78 kWh accu met een actieradius tot 470 km, aldus de WLTP. Je kan hem helemaal samenstellen zoals jij dat wil. Standaard is die al heel rijk uitgerust, maar dit zou je kunnen aanvullen met bijvoorbeeld een performance pack. Beide uitvoeringen hebben we vandaag meegenomen. In het design van de Polestar is alles weggelaten wat onbelangrijk is. De focus van het design is gericht op 100% rijplezier. En laten we gaan kijken naar de details. Laten we eerst eens kijken naar het design van de nieuwe Polestar 2. En eigenlijk is het een heel herkenbare auto, want het lijkt namelijk een beetje op een Volvo. Alleen het performance merk van Volvo, Polestar, daar is deze auto naar vernoemd. Dus dat zegt ook wat over de mogelijke prestaties. Laten we beginnen bij de voorkant. Wat opmerkelijk is, is dat de grill juist open is in plaats van dicht. Want eigenlijk bij een elektrische auto heb je helemaal geen open grill nodig. Maar ondanks dat hij open is, staat het hem wel ontzettend goed. En je ziet ook dat er gedacht is aan de details. Zoals bijvoorbeeld de camera heel netjes verwerkt in de grill. De koplampen, die doen je echt een beetje denken aan het Volvo design. En dit zijn LED-lampen, waar ook weer de details heel erg on point zijn. Vanaf de zijkant zien we dat er van voor helemaal over de auto heen naar achter en weer naar de voorkant één lijn loopt. En je ziet ook overal hoekige vormen. Ja, alles bij elkaar is een hele mooie auto om te zien. De wielen zijn 20 inch en forged wielen. Dat is gecomprimeerd staal, wat super sterk is en heel licht. Maar bijzonder dat dat op een elektrische auto zit. Ik zie dat er op deze ook Brembo remklauwen zitten en Olin dempers. Allemaal serieuze performance onderdelen die je niet zomaar op een elektrische auto ziet zitten. Later daarover meer. Als we de auto aan de achterzijde bekijken, zien we dat het een sportieve auto is. Vooral door de bredere achterflanken. Nou, aan de achterzijde heb je ook een hele minimalistische stijl. Door de LED-verlichting, wat echt één geheel is zo. En dat zie je steeds meer, dat het achterlicht één doorlopende lamp is. Maar bij de Polestar 2 hebben ze dat wel weer op een hele unieke manier gedaan. Vooral door de vorm. Wat ook heel gaaf is, als je bij de auto in de buurt komt, dan begroet het achterlichtje ook. En dat zijn echt net dingen dat je denkt van, deze auto wil ik hebben. Als we kijken naar gebruik, is het ook een hele praktische auto. Je hebt een trekhaak en daarmee kan je tot 1500 kilo trekken. Dat is vrij veel, vind ik, voor een elektrische auto. De kofferbak is ook heel praktisch. Hier heb je 405 liter ruimte. Je kan ook nog de achterste banken klappen, waardoor je nog meer plek hebt. Je hebt ook voorin, die doen we even open, heb je ook nog ruimte voor je laadkabels. Maar eigenlijk ideaal, want dan hoef je die niet in je achterbak te leggen, waardoor ze continu schuiven. Dus top. Als je gaat zitten in de Polestar 2, is het echt een hele volwassen auto. Nou, laatst hadden we de Volkswagen ID. 4, of als je in een Tesla Model 3 gaat zitten, heb je echt het idee van, hey, dit is een hele futuristische, vernieuwende, elektrische auto. Als je in de Polestar 2 gaat zitten, zit je in een hele volwassen auto. Dus eentje die eigenlijk ja, net zo kan zijn als een benzine- of dieselauto, alleen dan elektrisch. Ontzettend mooi afgewerkt. Ja, je zit echt in een cockpit. Echt top wat mij betreft. Ook hier achterin zit ik ontzettend goed. Ik ben zelf 1,83, dus niet heel groot. Ben je iets langer, dan zit je hier misschien iets minder comfortabel. Maar ja, al met al, ik zit hier prima. En ook hier is weer gebruik gemaakt van hoogwaardige materialen. En ja, luxe opties als stoelverwarming. En heb je eigen klimaatcontrole. Als ik naar boven kijk, zie ik ook een panorama dak. Nou, heel mooi. Voor de afwisseling gaan we een ronde rijden met de witte. Ik doe mijn gordel om. Als ik op de rem druk, start de auto automatisch. Ik zet hem in zijn D. En je bent al klaar om te gaan. Meestal, voordat je wegrijdt, stel je eerst even je navigatie in en zet je muziek aan. Echter, bij de Polestar 2 gaat het zo eenvoudig dat je het gewoon tijdens het rijden kan doen. Door bijvoorbeeld te zeggen, hey Google, navigeer naar snellaadstations. EcoTap Charging Station op de Huchtstraat is hier 0,3 kilometer vandaan. De bediening in de Polestar 2 is allemaal heel vanzelfsprekend. Eigenlijk vind je alle instellingen zo op je scherm. Bijvoorbeeld van je verlichting of hoe hard je wil dat de auto remt.
Maar ook apps als Google, die kan je makkelijk vinden. En het werkt ook allemaal makkelijk. En ook als je een muziekje aan wil doen, heb je hier gewoon een pauze en play button. Je drukt erop en je muziek gaat aan. Een van de belangrijke elementen is natuurlijk actieradius bij elektrische auto's. Bij de Polestar 2 heb je een accu van 78 kWh. Die is goed voor een actieradius van 470 km, aldus de WLTP. In de praktijk komt dat ongeveer neer op 350 tot 400 km. Helemaal vandaag is een koude dag, dus dan kom je op ongeveer 350 km uit. Maar dat is naar mijn beleving wel meer dan genoeg voor een elektrische auto. Wat betreft laden kan je dat thuis doen met 11 kWh en 3 fasen. Nou, dat gaat gewoon lekker snel en als je een avond de auto aan de lader legt, dan zit hij de volgende dag gewoon weer helemaal vol. Wil je onderweg nou een keertje laden, kan je dat het best doen middels snelladen. Dan heb je meerdere snellaadstations in Nederland, ook waar we nu naar onderweg zijn. Daar kan je met de Polestar 2 tot 150 kW laden. En ja, dat komt ongeveer neer dat je in 40 minuten weer voor 80% vol zit, dus weer een heel eind vooruit kan. Nou, vorige keer met de Volkswagen ID.4 hebben we gedemonstreerd hoe dat werkt. Wil je nou precies zien hoe dat dus werkt? Kijk dan even de video van de Volkswagen ID.4. Heb je nou nog vragen over elektrisch rijden? Kijk dan op activelease.nl. Daar geven ze antwoord op al je vragen over laden, maar ook over het installeren van een laadpaal. En je kan ook, als je hele specifieke vragen hebt, een EV-expert vragen. Nou, activelease kan je dus helemaal helpen met jouw elektrische mobiliteit. Bij het leukste onderdeel, plezier, en hier geven we wat extra aandacht bij de Polestar 2. En dat omdat een auto is met 408 pk, 660 Nm koppel en daarmee gaat die in 4,7 seconden naar de 100, dat is dus nu. En dat is bizar snel voor een gezinsauto. Niet zo snel als een Tesla Model 3, maar echt meer dan rap genoeg. De Polestar 2 heeft 2 elektromotoren en 4 wielaandrijving. Dat komt ook ten goede van het rijgedrag, want je kan hem echt nou best wel rap door de bocht heen gooien. Echt wel sportief. Alleen je merkt ook wel dat de auto iets zwaarder is. Dan kan je hem niet echt kwalijk nemen, want het is natuurlijk een elektrische auto met een zwaar accupakket. En ja, een panoramadak zorgt ook wel voor wat extra gewicht. Maar ondanks dat is het echt een lekkere, wendbare auto. Bij de Polestar 2 wijden we dus even wat extra aandacht aan het rijden. En dat doet de auto van zichzelf ook al. Je hebt best wel wat functionaliteiten bij rijden. Zo kan je bijvoorbeeld je stuurkracht instellen. Nou, we hebben de verschillende standen even geprobeerd. Ik zou zelf wel snel naar de standaard gaan. Als in ja, licht, dat voelt wel een beetje elektronisch. En je hebt ook een firmstand. Daarbij is het juist weer heel zwaar. Dus dat. Je hebt ook een sportmodus. Nou ja, die doet iets met je aandrijving waardoor je iets sneller slipt. Je hebt ook de keuze om met één pedaal te rijden. Dat is een beetje je eigen voorkeur, vind je dat prettig of niet? Dus als ik hem bijvoorbeeld op standaard zet, dan remt hij best wel hard af van zichzelf. Dus dan, als ik nu bijvoorbeeld het pedaal loslaat, dan remt hij bijna alsof ik op de rem druk. Dus als je dat prettig vindt, zou ik hem zeker aanzetten. Zet je hem op laag, dan doet hij dat iets minder fors. En uit, dan doet hij dat gewoon niet. Stapvoets rijden, dat is eigenlijk een beetje het oldschool automaat rijden. Dus ik vind het zelf altijd wel prettig als je automaat rijdt. Dat als je het rempedaal loslaat, dat de auto ook iets begint te rollen. Nou, dat kan je dus ook aan- of uitzetten. Dus zo heb je een paar functionaliteiten van hoe het rijdt met de Polestar 2. Waar ik nog even op terug zou komen is het Performance Pack. Daar betaal je €6.000 voor en daar krijg je dus de Forged wielen, de Brembo schijven, de Eulens dempers en het belangrijkste, de gele gordel. Daar ga je natuurlijk het hart van. Nee, maar zonder gekkigheid, al die onderdelen zijn echt serieuze circuitonderdelen. Wat qua kostprijs best wel hoog zit als je die los gaat opzoeken. En ja, de echte autofanaat die het echt heel leuk vindt om hard de bocht om te hoeken, die zou ook zeker het verschil merken. We rijden nu in de normale Polestar. Ja, dat rijdt al ontzettend comfortabel en gaat echt supergoed de bocht om en remt supergoed. Maar ja, van het Performance Pack is wel echt een stap erbij. Dus ben je daar helemaal gek van? Ja, zou ik dat misschien gewoon wel doen? Dat is
natuurlijk één model waar je de auto absoluut mee moet vergelijken. En dat is de Tesla Model 3. En om het gewoon even een simpel vergelijk te maken. Ik zou eerst kijken naar het design. Wat vind je mooier? Vind je de Tesla Model 3 mooier of vind je de Polestar 2 mooier? Persoonlijk vind ik de Polestar 2 wat beter afgewerkt. Dus op dat vlak zou ik kiezen voor een Polestar 2. Gaan we het hebben over gebruik, vind ik dat de Tesla Model 3 echt een stuk beter is. Je hebt een betere actieradius, het is een betere elektrische auto, meer laadpunten. Ja, dat is gewoon echt beter bij de Tesla. Plezier, ja, daarin is Tesla ook weer echt de betere EV. Maar het is ook een beetje, waar haal je plezier uit? Als je plezier haalt uit een mooi interieur en het echte autogevoel, maar dan elektrisch, dan zou ik weer voor de Polestar gaan. Dus ik zou ze echt op die manier een beetje naast elkaar zetten. Persoonlijk zou ik voor de Polestar 2 gaan, omdat het gewoon een hele luxe, mooie elektrische auto is. Ik ben benieuwd welke jij kiest. Samengevat is dit een van de beste elektrische auto's die je dit jaar kan leasen. En dat komt omdat het echt een goede performance auto is. Hij een goede actieradius heeft. Helemaal een auto van nu is, als in echt een klassieke goede auto, alleen dan elektrisch. En ook allemaal coole gadgets heeft, zoals Google Maps en allemaal andere coole apps. Heb je nou nog vragen? Ga dan naar activelease.nl. Zie je geen antwoord op je vraag? Vraag dan een van de EV-experts. Daar heb je ook alle verkrijgbare elektrische auto's met de beste deal en met excellente service. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende.